Alright. Gewoon, dit keer wel received. De rotzegen. Het is fucking mijn water en ik haal echt mijn water. Oh, zo'n water, haaien, bessen, weet ik het wat. Niet van mij, niet. Maar je gewoon doen alsof je uit te killen, want dat is toch niet zo. Nu heeft hij wel opgegeven. Misschien wel. Ik kan die ook hier niet komen. Dat ik die gisteren wel gedaan. Maar waar ik hem nog weer. Daar zit hij al wat weet hoe lang nodig. Aha. Aha. Die gast even negotiëren zo. Ik kan hem echt wel raken, ik kan hem niet. Ja, dat is de shit.
Kijk eens heel weg, Klaas. Zo'n vervelend, die kan vuur en shit. Volgens mij. Nee. Waar aan? Die heeft er die vuur gaan. Ah, dus hè? Dus dat heel veel. Maar dat was. Daar is zich al die veertjes om te maken natuurlijk. Ja, kijk, dat bedoel ik. Oh, dat is een deur op 10. Yep. Verdomme, want we weer fucking water. Dan denk ik maar dat we eens pakken. Dat wil ik maar. En vesten. Ik kan als een vesten echt een mollen, man. Dat mietje. Zie je hoe snel hij tegen het mollen is? Dat is toch niet te doen? Ik zie even nog een keer nou, meteen. Dat is toch de grootste kool er is.
ook niet veel leren hoe geven aan fucking vissen, man. Daar, dat weet ik niet. Dat is alles alleen maar de secret zeker. Aangelegd, man. Gewoon niet halen. Kost me te veel keuren en shit. Nice. Heel even kijken. In de kamer. Handig. Wat dikke wapens. Ik hoef nu een beetje op te gaan. Ja, volgens mij gaat er weer aan. Oh. Nog een keer.
Trek nog wel water. Kom weg, man, kut. Wat is dat dan weer? Wat voor een luchtje? Oh, kut. Ach. Scheet goed, man. Oh, wat hier huisje. Dat er nog wel voor een grote boer is, man. Dit, Ik gooi je op het moment niet horen.
ik op deze kant nog weer staan. Moest ik kracht verschuren. Ja. Kamer vol geen idee wat ik doe. Shit is hier ingestapt. Kies aan. Zit dan weer, man. Er is zeker hier water in gekomen. Nog gewoon een paal zijn gehaald. Oh, druk je een bal. Druk. Ik ga even verkeerd naar komen. Nee, ik kan gewoon nog niet eens terug. Oh ja. Godverdomme. Even wachten, ja.
Mhm. Ik weet niet eens wat dat is, man. Misschien een eindelijk. Ik moet dan nog wel meer dan. Oh, dat ziet er ook uit.
tveksam. Fucking hell. What? Aha. Aha. Oh yeah.